Bonjour! Het is 30 maart, dus we zitten al een week in de lente. Tijd om het te hebben over 4 seizoenen of Kriet op de zon. En dan gaat het over hoe dat er in de lente uitziet. We hebben vanochtend de diesel gedraaid, dus alles is opgeladen. Maar dat doen we een stuk minder streng als, dan in de winter. Omdat we veel langer licht hebben. De zon komt op vandaag om 7:36 en gaat om 7:15 onder. En vergeleken met de winter, zeg maar 18 januari was het geloof ik, is dat ruim 3,5 uur meer licht, meer daglicht. Ja, dat is toch wel, het scheelt een heel stuk. Dat betekent gemiddeld 2 kilowatt extra stroom. Natuurlijk, als het heel donker is, dan heb je nog steeds geen stroom. Maar gemiddeld genomen 2 kilowatt extra. Dat betekent dat je wat minder streng hoeft om te gaan met je apparatuur, zeg maar, van, wat opgeladen kan worden. Bijvoorbeeld gereedschap hebben we vandaag niet opgeladen. En dan hebben we natuurlijk de zomertijd. Ja, daar zijn we eigenlijk niet zo blij mee. Ik kan me niet voorstellen dat het nog wat oplevert. Volgens mij uit onderzoek bleek al dat het geen energiewinst oplevert. En zeker nu met iedereen die zonnepanelen heeft, kan me het helemaal niet goed voorstellen. Want ja, je kan natuurlijk beter opstaan als de zon schijnt. En door de zomertijd sta je juist op als het nog weer donker is. En als je dan je koffiezetapparaat, je magnetron gaat douchen, theewater opzet. Ja, die energiemaatschappijen hebben dan een grote piek te verwerken. Terwijl ze dat, als het licht zou zijn, dan zou een gedeelte gebeuren op de zonnepanelen die de mensen zelf thuis hebben. Dus ik vind het een beetje vreemd. Wij dachten daarom ook van, nou weet je wat, we gaan gewoon niet meedoen met de wintertijd. Maar dat is toch vrij moeilijk. We staan nu wel gewoon een uur later op. Dus dan hebben we gewoon inderdaad dat het al licht wordt. Veel fijner opstaan. Plus dan komt er al zon op de zonnepanelen. En dan kunnen we ook zien of we de diesel moeten starten. De dieselgenerator moeten starten, ja of nee. Want wat blijkt, we hebben in februari en maart al verschillende keren als het mooi weer was de diesel niet hoeven te starten. Dat is eigenlijk voor het eerst dit jaar. Hoe dat nou kan, weten we niet precies. Het kan zijn dat de accu's beter zijn geworden. Want ja, we hebben wel 2 jaar geleden nieuwe laptops gekocht die veel minder energie verbruiken. De router van de glasvezel gebruikt veel minder stroom. En we zetten het licht in de schuur tegenwoordig gewoon uit. Het stond eerst gewoon de hele dag aan. Omdat het natuurlijk vrij donker is in de schuur. Maar ja, dat is al 2 jaar geleden, dus waarom het dit jaar nou ineens wel kan, geen idee. Nou ja, wat is er anders dan de winter? Nou, eerst heb ik al gezegd, we hoeven soms de diesel niet te draaien. En als we de dieselgenerator niet draaien, dan heb je natuurlijk een hele andere manier van spullen opladen. Dan ga je niet 's ochtends alles tegelijk opladen, dan ga je dat door de dag heen doen. Dan wacht je eerst totdat de accu's volgeladen zijn. En dan ga je beginnen met opladen. Dan ga je de koelkast aanzetten, je telefoon opladen, enzovoort, enzovoort. Laten we even bij de zonnepanelen gaan kijken. Het ziet er al een stuk groener uit. We staan hier bij de zonnepanelen. Je hoort de vogeltjes fluiten. En het voordeel van de lente is dat als je 's nachts een heldere nacht hebt en 's ochtends de zon opkomt, heb je direct licht. En het is nog koud. Vaak hebben we hier, we zitten boven de 500 meter, tot ver in de lente nachtvorst. En dat heeft als positief effect dat je minder weerstand hebt in je stroomcircuit, waardoor je dus meer amperes binnenhaalt. Dus je kan 's ochtends in het voorjaar heel snel je accu's lekker vol krijgen. Ook omdat er zitten ook nog geen blaadjes aan de bomen, dus de zon komt lekker binnen. Dus ja, we hebben dus al ruim 3,5 uur meer daglicht. Het licht is intenser en 's ochtends is het nog lekker koud, waardoor de accu's snel opgeladen zijn. Nou, we hebben dus 4 keer 2 zonnepanelen van 70 volt, dus 140 volt per paar zou je kunnen zeggen. En we hebben 10 loodaccu's die samen 14 kilowatt kunnen laden, dus kunnen bewaren, op kunnen slaan zou je kunnen zeggen. En meer over de installatie moet je eventjes naar het filmpje over de winter kijken. Daar ga ik er wat uitgebreider op in. Gaan we nou even kijken naar de laadregelaar, hoe die ervoor staat. Nou, de laadregelaar staat op blauw. Dat wil zeggen dat die flink aan het laden is. Dus de accu's zitten niet zo vol. Sander heeft de koelkast aangezet.
En je ziet, hij geeft nog maar 4 streepjes aan. Dus ik denk dat hij hem zo weer uit gaat zetten. Want dat is natuurlijk het nadeel van de lente. Overdag wordt het al wat warmer. En dan moet je toch vaker de koelkast aanzetten. Het is niet meer alleen tijdens het opladen met de diesel dat we de koelkast aan hoeven te zetten. Die moet overdag nu ook aanstaan. Kijk even in de koelkast. Ah, Sander heeft hem net uitgezet. Maar laten we even checken, de hamburgertest. Of het allemaal nog bevroren is. Ja, steeds net te bevroren. Dus ja, in de lente is eigenlijk een soort overgangsperiode. Als het nog donker is, dan hebben we de diesel aan. Dus als er slecht weer is. Maar ja, overdag moeten we wel rekening houden met de koelkast. Die moeten we toch vaker aanzetten, omdat het toch warmer is. Het is nou hoeveel graden? Ja, 14 graden zoiets. Ja, in de winter was het 3, 4 graden. Meestal gemiddeld. Dat scheelt een hele hoop. Het is nou 3:15. De zon is daar. Dat is het zuidwesten. Daar is het zuiden. Het weer is dan weer bewolkt, dan weer zon. Het gaat elke keer op en neer. Gaan we even kijken hoe het is met de lader. De laadregelaar. Kijk, die staat nu op groen. Dat betekent dat de accu's hartstikke vol zitten. In principe zouden we de koelkast nog een tijdje kunnen laten draaien. En dat gaan we ook doen. Dus gaan we de grote omvormer aanzetten. Dat is voor de zwaarde spullen. Koelkast, kijken naar de streepjes. Zie je zo, kijk, 5 streepjes. En de koelkast is aan. Ik weet niet of je hem hoort. Ja, super. En dan zetten we hem maar gewoon op 8. Dat de bovenkant lekker een beetje koel kan worden. Want de idiote van de koelkast is, als die op super staat, op super vriezen, dan wordt het in de koelkast warm. Dat was ook zonder de isolatie. Dus ik weet niet wie dat verzonnen heeft, maar het lijkt me toch niet zo moeilijk om iets te bedenken dat als je op super vriezen staat, dat de koelkast niet warmer wordt. Maar laten we nu nog even een lekker uurtje koelen. Het is 5:10, zomertijd. In de winter is het dus, voor de wintertijd zou het 6:10 zijn. En dan zou de zon al een uur onder zijn. Ja, het is wel wonderlijk hoe dat allemaal werkt. Nou, de koelkast heeft nog 1 uur en 3 kwartier gedraaid. De was is droog. En de zon schijnt. Het is niet te geloven. Heerlijk. De volgende aflevering van 4 seizoenen of Kriet op de zon gaat over de zomer. Maar we gaan natuurlijk eerst genieten van de lente. En vanavond zit er een Netflix filmpje wel in. A plus!